Nou, we hebben wel een heel groot vermoeden wat het is. Maar we gaan hem nog even voorzichtig blootgraven. Voor de zekerheid. Nou, het is loos alarm. Het is weer een stukje schroot. Wat mogelijk eerst leek op een voorkant van een mortiergranaat, maar het valt gelukkig mee. Er is een onderzoek uitgevoerd vorig jaar naar potentiële vindplaatsen van explosieven. Dat is een historisch onderzoek. Daar kijken ze naar waar zijn mogelijke vindplaatsen. Een verdachte locatie is deze en rond de brug van Burgum. En dat heeft te maken met oorlogshandelingen aan het einde van de Tweede Wereldoorlog. Ja, dit is een staartstuk van een mortiergranaat. De mortiergranaat is ontploft en het staartstukje blijft dan over. Dus dit is een bewijs dat hij wel daadwerkelijk geschoten is met munitie. Jullie gaan nu aan het werk met een kraantje. Is dat niet gevaarlijk? Kan je niet met je kraantje een bom raken? Nee, de werkwijze zoals wij dat doen is dat eigenlijk niet mogelijk. Want wij graven heel voorzichtig. Wij doen van tevoren met de schep voorgraven. En het kraantje doet eigenlijk het zware werk. Al het overtollige zand waar niks in zit, ja, dat wordt weggehaald door het kraantje. En het schepje gaat dan richting het object. Nou, dit is het ontsteken van de mortiergranaat. Hier kunnen we zien dat het een granaat is van de Nederlanders. Dus waarschijnlijk hebben die hier gevochten met Duitsers. Want dit type ontsteker is alleen door de Nederlanders gebruikt in de Tweede Wereldoorlog.